fijn dat u er vandaag weer allemaal bent. Zoals u ziet, als u oplettend bent, ziet u dat er meer plaatsen beschikbaar zijn dan de vorige weken. Vanaf 19 juli gaan we ook over van 3 groepen naar 2 groepen. En u kunt vanaf die datum dus 1 keer per 2 zondagen naar de kerk. Een nieuwe groepsinrichting volgt nog. En ook de kinderlevendienst zal weer gaan starten 1 keer in de 2 weken vanaf 19 juli. En ieder krijgt hierover nog een persoonlijke brief. En zolang de 1,5 meter regel van kracht is, zal deze indeling blijven gelden. Zoals u misschien in de media kunnen lezen, is op dit moment het zingen tijdens de kerkdiensten nog steeds niet toegestaan. De landelijke PKN doet hier onderzoek naar wat betreft de mogelijkheden. Een van de mogelijkheden is een poortje voor in de kerk van 3 tot 6 mensen. Echter, dan met de restrictie dat minimaal 3 meter en liever 5 meter afstand van gemeenteleden moet worden gehouden. En u begrijpt dat als we dat hier in onze kerk doen, dat dat niet gaat lukken, maar dan kan de helft van de kerkgangers er niet meer in. En dat willen we ook niet. Vandaag is onze voorganger, dominee Jaap Lucas uit Middelburg. Organist is de heer Piet Vijn en koster is Chris Bouw. De bloemen vandaag gaan naar Piet Vijn als organist. De eerste collecte is bestemd voor de kerk, koster kinderlevendienst. En de tweede collecte, de diaconale collecte, is voor het binnenlands diaconaat. Volgende week zondag 5 juli gaat dominee Melsen voor. En zondag 12 juli hoopt de heer Frans van Heijden voor te gaan. Het orgel zal nu lied 84 vers 1 spelen en na foto en groet zal het orgel lied 84 vers 2 spelen. De kerkenraad wenst u een gezegende dienst toe. Ze trekken op van overal.
huis van de Heer, maar komen met alles wat ons bezighoudt van buiten. En bidden dan ook om ontferming aan het begin van deze dienst. Laten we bidden. Omwille van uw mensen, Heer, immers we zijn kinderen van uw één Vader. Zusters en broeders uit hun huis. En toch zoveel mensen die elkaar naar het leven staan. Dan weer vanwege huidskleur. Dan weer vanwege de plek waar we wonen. Dan weer vanwege bezittingen die we elkaar niet toestaan of gunnen. En daar roepen we tot u. Kyrie eleison, Heer, ontferm. Omwille van uw mensen, Heer, die de moed hebben opgegeven en die over zichzelf denken als een mislukker. En doof zijn geworden voor elk woord van liefde. Omwille van hen roepen wij ook vanmorgen, Christus eleison, Christus ontferm. Omwille van uw mensen, Heer, die vrede zoeken en die verlangen naar een leven met u en met elkaar. Omwille van hen, omwille van onszelf, roepen wij tot u op deze zondagmorgen. Kyrie eleison, Heer, ontferm. Amen. We willen zo beginnen met het lezen uit de Bijbel, het belangrijkste onderdeel eigenlijk van een kerkdienst. Maar eerst enkele inleidende woorden op die lezingen, nu we weer een beetje opademen na weken min of meer opgesloten te zijn. Voor de een was het ernstiger en moeilijker dan voor de ander. Maar ik begrijp dat het tenminste de vierde dienst is onder deze omstandigheden. En nu er straks weer meer mogelijkheden zijn, zoals Adeline van Dienst net aangaf, maar de kerkenraad, zoals iedere kerkenraad voor andere kerken, als het over de kerken gaat, om daarbij weer gepaste vormen te gaan vinden. We zullen zo meteen lezen uit de bronnen waaruit we als geloofsgemeenschappen putten met twee lezingen. En de eerste lezing die zal komen uit het profetenboek Jeremia. Jeremia leefde ongeveer 600 jaar voor onze jaartelling. 600 jaar voor onze jaartelling. En het volk, te midden van hij optrad, leefde in een crisis. Een crisis. Nou, we kunnen geen crisis met elkaar vergelijken. Maar de hoofdstad Jeruzalem was ingenomen, de tempel was verwoest door Babyloniërs. Een wereldrijk in die tijd. En een bovenlaag van de bevolking was meegenomen, gedeporteerd. En topcrisis dus. En het geluid van Jeremia over deze situatie is een dwarsgeluid. In plaats van hoop op een spoedige terugkeer, zoals diverse andere personen voorspelden, zegt Jeremia, reken daar nou niet op, op zo'n spoedige terugkeer. Ga nu maar daar waar je zit huizen bouwen. Ga tuinen aanleggen. Ga daar in Babel gewoon leven leiden. Reken op geen enkele versoepeling van maatregelen. Dat hakte erin. En de tweede lezing zal straks uit het evangelieboek van Matthäus zijn. En als ik u zou vragen, welk beeld komt er nou het eerst bij je op als het over Jezus gaat? Nou, vermoed ik dat velen van jullie zullen zeggen, nou, er is iemand die zorg had voor mensen die ziek waren. Zorg droeg voor figuren die een beetje aan de rand van de samenleving waren terechtgekomen. Het zij door hun eigen keuze of door de omstandigheden van het leven. En nu vandaag komt er een ander beeld naar voren. Jezus is ook de man die crisis veroorzaakt.
Jeremia sprak in de crisis, reken maar niet op maatregelen die de situatie zullen verbeteren. En Jezus spreekt woorden die een crisis veroorzaken. Voordat we nu die gedeelten lezen, doe ik zoals we dat gebruikelijk en zoals we dat, denk ik, bijna altijd doen. Bidden we bij het lezen uit de schrift. En we doen dat vanmorgen met de volgende woorden. Om opening van de schrift. En bidden op de Heilige Geest. U die ons op deze dag samenbrengt, Heer onze God. Om te horen naar uw woord. Wij bidden u, kom met uw geest in ons midden. En we bidden u om uw zegen als we u verwachten. Ook in dit uur maak ons vrijmoedig om u en onze naasten met een opgewekt hart te dienen. We bidden dat door Jezus Christus, onze Heer. Amen. Jeremia, hoofdstuk 29. Eerste vers en dan 4 tot 14. Hier volgt een brief die de profeet Jeremia vanuit Jeruzalem heeft gestuurd aan de overgebleven oudsten onder de ballingen. De brief ook gericht aan de priesters, de profeten en alle anderen die de koning Nebukadnezar vanuit Jeruzalem naar Babel had gevoerd. Dit zegt de Heer van de hemelse macht, de God van Israël, tegen de ballingen die hij vanuit Jeruzalem naar Babel heeft laten voeren. Bouw huizen, ga daarin wonen. Leg tuinen aan, eet van de opbrengst. Ga huwelijken aan en verwek zonen en dochters. Zoek vrouwen voor je zonen, huur je dochters uit, zodat zij zonen en dochters baren. Jullie moeten in aantal toenemen en niet afnemen. En bid tot de Heer voor de stad waarheen ik jullie weggevoerd heb. Zet je in voor haar bloei, want de bloei van de stad is ook jullie bloei. Dit zegt de Heer van de hemelse machten, de God van Israël. Laat je niet misleiden door jullie profeten en waarzeggers. Hecht geen geloof aan hun dromen. Ze dromen slechts wat jullie wensen. Wat ze jullie in mijn naam profeteren zijn leugens. Ik heb hen niet gezonden, spreekt de Heer. Maar dit, zegt de Heer, als er in Babel 70 jaar voorbij zijn, dan zal ik naar jullie omzien. Dan zal ik mijn belofte gestand doen door jullie naar Jeruzalem te laten terugkeren. Mijn plan met jullie staat vast, spreekt de Heer. Ik heb jullie geluk voor ogen, niet jullie ongeluk. Ik zal je een hoopvolle toekomst geven en jullie zullen mij aanroepen en tot mij bidden. En ik zal naar jullie luisteren. Jullie zullen me zoeken en ook vinden als jullie mij tenminste met hart en ziel zoeken. Ik zal me door jullie laten vinden, spreekt de Heer. En ik zal jullie lot dan een keer brengen. Ik zal jullie samenbrengen uit alle volken en plaatsen waarin ik je verbannen heb, spreekt de Heer. En je laat het terugkeren naar Jeruzalem, waaruit ik je heb laten wegvoeren. Tot zover deze lezing, woord van de Heer. Na deze lezing uit Jeremia lied, Psalm 89, 1, 3 wordt door mij gereciteerd en zegen.
Uw macht bezingen, Heer, de engelen in koor. Het loflied van uw trouw weerklinkt de hemel door. Geen enkel schepsel, Heer, hoe hoog in het licht gezeten, hoe bovenaards in glans, kan met uw macht zich meten. Ja, gij zijt zo geducht dat al de hemelingen in eerbied en ontzag uw grote troon omringen. Kruis op zich neemt en mij volgt, is mij niet waard. En wie zijn leven probeert te behouden, zal het verliezen, maar wie zijn leven verliest omwille van mij, die zal het behouden. Wie jullie ontvangt, die ontvangt mij, en wie mij ontvangt, ontvangt hem die mij gezonden heeft. En wie een profeet ontvangt, omdat het een profeet is, zal als een profeet beloond worden. En wie rechtvaardig ontvangt, omdat het een rechtvaardig is, zal als een rechtvaardige beloond worden. En wie een van deze geringe mensen een beker koel water aanreikt, alleen omdat het een leerling van mij is, ik verzeker jullie, die zal zeker beloond worden. Woord van de Heer, lof zij Christus, tot in de eeuwen der eeuwen. Lied 841, 1, 2 gereciteerd door mij en vers 4. Thank you.
geloof om veel te geven 100 in. We zullen leren leven van de verwondering. Dit leven, deze adem. De adem in en uit. Het is van Gods genade en zijn goedheid. Aanstaande woensdag, 1 juli, is het Keti-Koti, gebroken keten. Een herdenkingsdag. Ook in Middelburg zal aanstaande woensdag rondom het monument op de balans bijeengekomen. Er wordt op 1 juli herdacht door mensen, zeker afkomstig vanuit Suriname, dat op 1 juli 1863 de slavernij werd afgeschaft. In Suriname en op de Antillen. Maar ja, je kunt formeel de slavernij afschaffen dat iemand geen eigendom is van de ander. Maar natuurlijk is dat het denken over ras. En de houding die voortkomt uit onze manier van denken. En daarbij gedrag dat dan vaak discriminerend is ten opzichte van hen die voorheen slaven waren. Dat is natuurlijk niet plotseling veranderd. En nu meer dan 100 jaar later, 150 jaar later, met een beweging van Black Lives Matter, maakt pijnlijk duidelijk hoe gespleten samenleving nog altijd zijn en dat deze vormen van discriminatie niet langer mogen worden toegestaan. En ook de gesprekken hierover laten dan op meerdere plekken heftige gevoelens zien die hiermee gepaard gaan. Een kwestie die als een zwaard, lijkt het wel, scheiding aanbrengt tussen bevolkingsgroepen. Tussen mensen met verschillende waarden. En gelukkig niet langer blank tegenover gekleurd. Maar nu ook steeds vaker gekleurd en blank samen tegenover. Ja, tegenover wie eigenlijk? De ophef die deze week in Nederland ontstond rondom het programma Veronica Inside. Laat iets zien van dat soort scheiding, alsof er een zwaard snijdt tussen mensen onderling. Heel goed mogelijk dat hierin zonen tegenover hun vaders kwamen te staan en dat de huisgenoten elkaar alsof ze vijanden zijn van de uitgescholden.
En zeker bij de bredere beweging van Black Lives Matter zijn er tegenstellingen gebleken tussen mensen die anders of voorheen met elkaar optrokken. Dat is onze tijd. Waar er op verschillende momenten, maar zeker met het voorbeeld wat ik noem, dat is onze tijd, waar er sprake is van een wig, een mogelijke wig, tussen vaders en zonen, tussen moeders, dochters, huisgenoten die elkaars vijand worden. Maar laten we nu eerst even teruggaan naar ons evangelieverhaal van vanmorgen. Hoe zit het nou toch eigenlijk met die woorden? Meen niet dat ik gekomen ben om vrede te brengen op aarde. Ik ben niet gekomen om vrede te brengen, maar het zwaard. Uit de mond van Jezus. Hij was toch gekomen om verzoening te brengen, om vrede te brengen? Is niet een van zijn namen de vredevorst? Dit soort tegenstellingen komen vaker voor in de Bijbel. Een paradox, een schijnbare tegenstelling. Nou, dat moeten we dan maar zien. Nou, we komen inderdaad dit soort tegenstellingen dus vaker tegen. Denk bijvoorbeeld aan de zorgvolle aandacht van Jezus, omgang met mensen. Maar hij zegt een keer tegen zijn moeder: vrouw, wat heb ik met u te doen? Zo, blijf een beetje op de achtergrond. Of hij had de vaste gewoonte om op de Sabbat naar de synagoge te gaan. En toch heeft hij voortdurend conflicten met farizeeërs en schriftgeleerden die juist ook in die traditie leven, willen leven. Je zou zeggen, dan zijn ze toch bondgenoten. Nog een derde voorbeeld. Iedereen keek tollenaars, u weet wel, belastingambtenaren in dienst van de Romeinse bezetter. Een soort gelijke gevoelens. Zoals er in Wereldoorlog 2 onder de Nederlandse bevolking tegenover NSB'ers werden opgeroepen. Iedereen keek dat soort mensen, tollenaars, met de nek aan. Maar wat doet Jezus? Hij gaat er op bezoek. Hij gaat met hen aan tafel. Het vierde, laatste voorbeeld. Bij zijn geboorte is er sprake geweest van engelengezang, zo gaat het verhaal. En er zal gezongen zijn vrede op aarde. En zelf zegt hij nu die de 30 is gepasseerd, ik ben niet gekomen om vrede te brengen op aarde, maar het zwaard. Waar stuurt Jezus nu eigenlijk op aan? Wel, er is wel zoveel duidelijk dat de vrede die bij Jezus hoort niet een handhaving is van de bestaande verhoudingen. Zo van, het is altijd zo geweest, dus we laten het zo. Dat moet bij hen niet meer aankomen. Dus niet een handhaving van de status quo. En om nog kort terug te komen op die belastingambtenaar in dienst van de bezettende macht. We kennen zelfs de naam van een van hen, namelijk de tollenaar Zacchaeus. Nou, het zou eigenlijk wel de vrede aan de oppervlakte ten goede gekomen zijn als hij gewoon rustig zijn gang had laten gaan. Maar nu benadert Jezus hem en nodigt zichzelf uit om bij hem aan tafel te mogen komen. Dan gooit Jezus een behoorlijke knuppel in het hoenderhok. Want Zacchaeus komt daardoor in beweging. En ik kan me zo voorstellen dat er nadien ruzie thuis is ontstaan. Want op zijn actie, nadat Jezus bij hem aan tafel is geweest, heeft hij beloofd dat degene die hij ooit heeft afgepest zal vergoeden. Nou, ik weet niet hoe het bij u thuis zou zijn als u van de spaarrekening zegt van nou, dat wat op de spaarrekening, de helft, dan gaan we van de week daar en daar naartoe. En wat er dan nog overblijft, ik weet niet of dat thuis op protest als u met meerdere in huishouden vond. Ik kan me zoiets voorstellen dat dat ook met zijn geest heeft plaatsgevonden. En niet te vergeten zijn collega's. Jij maakt onze positie zwak. Wat is er nou voor gedrag? En daarmee
laat Jezus zien wat hij bedoelt met dat hij een zwaard kan brengen en niet altijd en overal vrede. Want Jezus bracht met zijn actie een zwaard in Zacchaeus' leven binnen. En in de relaties die Zacchaeus had. En zo zijn er steeds weer ontdekkingen van mensen die hem van hun plaats laten komen door het horen van de woorden van Jezus. Zelfs volkeren die in beweging komen om het juk van een dictatuur van ze af te schudden. Dat kan zijn onder invloed van Jezus' woorden. Als het lijntje niet direct is, kan het zijn onder invloed van het bewegen van de geest van God. Want weten wij waarheen de wind waait? Of van waar hij komt? Zo wordt er gesproken over de geest van God. En daarbij kan het ook nog zijn dat zuivere en onzuivere motieven door elkaar lopen. Want als Jezus dichtbij komt, is hij blijkbaar niet bang voor het risico dat wij met hem aan de haal gaan, of dat mensen met hem aan de haal gaan, op eigen wijze waarin zuiverheid en onzuiverheid door elkaar lopen. Dat risico loopt Jezus. De vrede waarvoor Jezus staat, is een vrede die hand in hand gaat met gerechtigheid. En op weg naar recht, naar gerechtigheid onder volkeren en in mensen zelf, levert dit maar al te vaak strijd op. En de waarheid maakt scheiding tussen goed en kwaad. En die scheiding kan overal tussendoor lopen, zelfs in relaties binnen families. Wanneer is nou eigenlijk die tekst opgeschreven zoals we die nou net gelezen hebben in Matteüs? Nou, de eindversie van deze tekst, Matteüs, die is tot stand gekomen zo ongeveer op het eind van de eerste eeuw van onze jaartelling. Dus Jeremia, dat is 600 voor onze jaartelling. Toen was de eerste tempel die aan Salomo werd toegeschreven, die prachtig is geweest, die was in de tijd van Jeremia verwoest. Is nou terugkeer weer opgebouwd. En in de tijd van Jezus staat die tweede tempel, staat er op een prachtig gebouw moet het zijn geweest. Waarover hij gezegd heeft, nou ik breek hem af. En in drie dagen zal ik hem weer opbouwen. Ja, aha. Maar als we nu met dit verhaal wat we net gelezen hebben, dan zitten we op het eind van de eerste eeuw en dan is die tweede tempel inmiddels ook verwoest. Want in het jaar 70 is er een opstand geweest in Palestina, in Israël, en de Romeinen hebben met geweld die opstand onderdrukt. Daarbij is Jeruzalem opnieuw ingenomen en is de tempel verwoest. Nadien nooit meer opgebouwd. En toen in 1967 er oorlog was in Israël, Palestijnse gebieden. In Jeruzalem helemaal veroverd is door de Joodse troepen. Toen waren er, die zeiden, jammer dat die moskee er nu op staat, de plek waar de tempel heeft gestaan, dat die niet voor, ook gelijk toen die oorlog verwoest is, want dan hadden we opnieuw een tempel kunnen bouwen. De Joodse generaals waren wel zo wijs om dat op dat moment niet te doen. Wie wel eens in Rome op bezoek geweest is, dan heb je ongetwijfeld het Forum Romanum, het oude bestuurscentrum van het wereldrijk Rome bezocht. Daar is altijd te zien zo'n erepoort, zo'n overwinningsboog. En op die overwinningsboog is uitgehakt een soldaat met de menorah op zijn schouders. Herinnerd aan de verovering van Jeruzalem in het jaar 70. En na het jaar 70, op het eind van de eerste eeuw, is dit evangelie van Matteüs, zijn eindversie, heeft dan zo zijn tekst gekregen. Op het eind van die eerste eeuw, na de verwoesting van Jeruzalem, na de verspreiding van de Joodse bevolking, overal over de wereld, waren de kaarten ook al een beetje geschud tussen het Joodse religieuze leven en het jonge christelijke leven. Was afhankelijk de missie van Jezus gericht geweest op eigen volksgenoten? Nu blijkt op het eind van de eerste eeuw de synagogen een tegenstander te zijn geworden. Er hadden ruzies plaatsgevonden tussen volgelingen van de Joodse rabbi uit Nazareth. Volgelingen
van Jezus dus aan de ene kant en tussen leden van de synagoge aan de andere kant, die niets van deze nieuwlichten moesten hebben. Ruzies, die vaak scherp en bitter waren. Als een zwaard waren ze door families heen gegaan. Daarover spreekt deze tekst die we zojuist gelezen hebben van Matthäus. Er hadden theologische disputen plaatsgevonden met aanklachten, met rechtbanken. De een bracht de ander aan. Mensen werden kapot gemaakt vanwege hun overtuiging. Vanwege hun geloof. Nou, we hoeven nog niet zo ver terug in de Nederlandse geschiedenis. En misschien heeft het wel plaatsgevonden in uw familie. Dan was er nog tussen kerken van dezelfde christelijke stam. In die tijd, toen dit evangelie aan zijn eindversie geschreven werd, leefde er ook sterk de verwachting dat dit naar een grote finale zou gaan. Zoals dat vaak gaat als er rampen plaatsvinden, als er ruzie is. Als daar hele bevolkingsgroepen bij betrokken zijn, dan gaat er naar een grote finale. Tekenen van een eindtijd werden het ook wel genoemd. Niets ging vrede, maar het zwaard. Nou, die eerste eeuw heeft de geschiedenis een andere wending genomen, met nog weer veel andere conflicten. Soms vlakkerden de verwachtingen over een eindtijd weer op, maar dan doofde deze ook weer uit. Tussen de kerk en de synagoge is ondertussen in die eeuw veel en heel veel fout gegaan. Heel vaak zijn daarbij zwaarden gehanteerd. En men durfde daarbij zelfs de naam van Christus te noemen. Door zo te doen is het zwaard ook vaak een vorm van vloeken geweest. Dat de naam van God ijdel gebruiken. Zoals het ook een ijdel gebruik van zijn naam is, als een president in onze dagen met een Bijbel in zijn hand gaat staan voor een kerk, en zich dan een president van law en order maakt, dat is vloeken. Maar hoe zullen we dan onderscheiden bij conflicten of het een zaak is die ten diepste naar Christus verwijst? Want natuurlijk gaan die alle conflicten en ruzies, dat daar de waarden van Christus in het geding zijn. Is ook gewoon een heel dom gedoe onder ons mensen. Maar hoe zullen wij dan onderscheiden dat het ten diepste waarden zijn waar het om de missie, de opdracht van Christus Jezus gaat? Ik denk dat dit niet zo moeilijk is. We zullen moeten letten op die achterliggende waarden die in het geding zijn. Als er ergens een zwaard tussen mensen, als een zwaard tussen mensen is gegaan. Welke waarden worden er aangevoerd om een standpunt in te nemen? Zijn dat waarden die wezenlijk met de boodschap van Christus overeenkomen? Of zijn ze in flagrante tegenspraak met zijn boodschap? En als het nu gaat over een beweging in onze tijd die veel en wereldwijd scherpe scheidingen laat zien, dan is het wel zoals ik deze preek begonnen ben met de zaak van Black Lives Matter. Het is toch niet zo moeilijk om discriminatie of achterstemming op grond van kleur of ras te ontmaskeren als een goddeloze grond. Laten we dan in onze daden, in ons spreken en in onze waardeoordelen zoeken wie we een beker koud water kunnen aanreiken in Christus naam. Amen. Lied 981. 1, 2 bij mij zo meteen gepresenteerd. En 5. Aansluitend bij deze overdenking. Thank you.
eeuwig leven. Gij redt de wereld van de dood. Gij hebt uw zoon aan ons gegeven. Zijn lichaam is het levend brood.
Heer onze God, met vertrouwen richten we al onze gebeden tot u, die ons meer zult schenken dan wij willen of beseffen. Aan u komt immers alle eer toe vandaag en alle dagen. En als we met stil zijn, laat ons dan uitspreken wat in onze hart leeft, wat op de voorgrond staat. Zo onze gebeden samenkomen in de woorden die Jezus ons leerde te bidden, onze Vader die in de hemelen zijt, uw naam wordt geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel als ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Dit zou normaal het moment zijn voor de collecte, maar dat is dan straks bij de uitgang. Dus ons slotlied is dan vanmorgen 343, 1, 2, 3 mei gereciteerd en versierd. Geest met ons allen. Amen.